Ik ben al 84. En ik ben 50 jaar lid van de Partij van de Arbeid. Poosje weg geweest, maar ik ben begonnen in 1964. Ja. Zodra ik afstudeerde, economie in Rotterdam, de Erasmus Universiteit, heb ik me aangemeld als lid van de Partij van de Arbeid. Ik gebruikte mijn studie economie ook om me een beetje daarop voor te bereiden. Want mijn keuze was niet alleen maar ethisch. Hè. Je kiest om ethische redenen voor een sociaal-democratische partij, maar ook rationeel. Ik vond dat een partij met het beste verhaal met betrekking tot de politiek die gevoerd zou moeten worden. Dat betekent dat je dus denkt over een langere termijn beleid. Niet alleen maar van de ene op de andere dag beslissingen nemen, maar je hebt een visie. Ja. En ik zag de Partij van de Arbeid als een partij met een sociaal-democratische visie, rationeel en ethisch. Ja. Ik woonde in Krimpen aan de Lek. En daar werd ik heel gauw voorzitter, omdat ik een beetje eigenwijs was. En daar zeiden ze, je bent het eerste nieuwe lid. Dat was een kleine dorp met een plotselinge aanhangsel van nieuwbouw. Ja. Je bent het eerste nieuwe lid sinds 15 jaar. En ik had een verhaal en word dan maar voorzitter. En daar heb ik ontzettend veel geleerd. Ik neem aan dat dat voor jou ook geldt. Want ik heb begrepen dat je niet alleen maar voorzitter bent van de jonge socialisten, maar ook afdelingsvoorzitter van de afdeling Maasluis van de Partij van de Arbeid. Ja, ik ben fractievoorzitter van de lokale fractie van de Partij van de Arbeid en was inderdaad afgelopen jaar voorzitter van de jonge socialisten. En wat ik heel erg lokaal merk, ik doe dat nu 6 jaar als gemeenteraadslid en nu net als fractievoorzitter, is dat je daar heel erg in het klein ziet wat je over het groot in Den Haag hoort. Hè? Dus als het over de toeslagenaffaire gaat, dat we grote getalen horen. En lokaal spreken wij gewoon met mensen die dat hebben meegemaakt. En probeer je individuele gevallen te helpen om bijvoorbeeld weer bovenop te komen of met beleid te regelen dat je iets anders voor ze kan doen. Maar dat langs de deuren gaan, dat herken ik enorm van jou. Wij doen dat in Maasluis nu al 15 jaar elke maand. Ja. Gaan we langs een wijk. En dan krijg je steeds meer vertrouwen van mensen, omdat ze zien dat je terugkomt, omdat ze zien dat je er iets mee doet. En dat is superbelangrijk, denk ik, voor iedere gemeenteraad. Ja, en je leert wat de problemen van de mensen zijn, doordat ze het jezelf vertellen. Ja. Het is niet alleen maar theorie. Je leest er niet alleen maar over, maar je maakt het ook mee. Want als alles anders moet, hervorming, dan heb je iedereen nodig. En mensen die aan de verkeerde kant van de streep zitten in de ongelijkheid, die werken niet mee. Want die komen tot de gedachte, het komt alleen maar ten goede aan de middenklasse en aan de hogere inkomensgroepen. En wij zijn weer de dupe. Dus je hoort gelijkheid te creëren als een voorwaarde voor hervorming. En dat is een van de belangrijkste lessen die ik geleerd heb in het begin van de jaren 70 als uitgangspunt voor politiek. Die lessen hebben we vaak verloochend. Dat is ook buitengewoon moeilijk, maar het blijft een richtsnoer. Hervorm de maatschappij, maar creëer gelijkheid, opdat je iedereen mee kan krijgen en iedereen van die hervormingen kan profiteren. Maar eigenlijk hadden jullie in de jaren 70 dan dus al het verhaal van de linkse samenwerking. Namelijk, we hebben een schaarste, er is een klimaatprobleem ook. Of zoals je het naar de huidige tijd zou vertalen. Maar je moet daar wel iedereen in meenemen. Ja, het is nu al belangrijker dan vroeger. Ja. Hè? Want vroeger werd gesproken over grondstoffentekorten. En het gaat nu natuurlijk om klimaat, om biodiversiteit. En dan wereldwijd om schaarste. Ja. Dus het is nu nog veel belangrijker dan destijds. Hè? Het einde der tijden was toen niet in zicht. Maar ik geloof dat we op het ogenblik bezig zijn om de wereld echt uit te putten en tot aan haar einde te laten komen. En daar heb je dus een hervorming voor nodig. En die hervorming moet ten goede komen. Niet alleen aan diegenen die het al lang goed hebben, het Westen bijvoorbeeld, maar aan iedereen, ook in Afrika, ook in Azië, aan de hele wereldbevolking. U heeft het net al een paar keer gehad. Je hebt het net al een paar keer gehad
over die gelijke waarden en gelijke kansen. Is dat dan wat voor u de sociaaldemocratie is? Nee, want gelijke kansen, dat is slappe hap. Kijk, kansen worden vaak niet gegrepen. Kansen zijn dingen die mensen niet kunnen grijpen omdat het systeem hen niet daartoe in staat stelt. Dus het gaat niet alleen maar om de kans aan het begin van het proces. Het gaat om de gelijkheid als uitkomst. Dus als je praat over sociaaldemocratie, dan praat je in eerste plaats, het woord zegt het al, over democratie. Ja. Democratie betekent alle mensen tellen. Niet alleen maar in economisch en sociaal opzicht, alle mensen tellen, maar ze mogen ook allemaal invloed hebben op gelijke wijze. Dat is democratie. Dat is in de tweede plaats een recht. Dat wordt je niet gegeven, dat recht dat heb je. De sociaaldemocraten zeggen, mensen hebben rechten, gelijke rechten, omdat ze er zijn, omdat het mensen zijn. En dat geldt dan vooral in sociale zin, sociaaldemocratie, maar sociaal betekent ook economisch. Hè? Dat is dus werkgelegenheid, dat is inkomen, dat is toegang tot voedsel. Dat bij elkaar is sociaal-democratisch. Eigenlijk gewoon mensenrechten die verwezenlijkt worden voor iedereen in een samenleving. En dan zeggen sociaaldemocraten in tegenstelling tot vele andere partijen, dat vereist dus dat degenen die het beter hebben dan anderen, dat ze solidair zijn. Ja. Dat ze bereid zijn om een stapje terug te zetten ten gunste van anderen. Niet alleen maar binnen de eigen nationale samenleving, maar wereldwijd. Ja, want juist het toepasbaar maken voor mensen vind ik een van de belangrijkste dingen. In onze rol als volksvertegenwoordigers, op welk niveau je dan ook bent. Afgelopen jaar was ik dus voorzitter van de Jonge Socialisten. En ik merkte dat heel veel jongeren gewoon het niet meer precies snappen waar de politiek over gaat. Ze zien politici ruzie maken met elkaar. Ondertussen worden zij op allemaal dingen. Kunnen ze geen huis vinden. Krijgen ze nu weer met hun studie allerlei problemen. Maar kunnen ze het niet toepasbaar maken wat politiek nou voor hen betekent? Ja, en dat is dus de schuld van politici, toch? Hè? Want als mensen de politiek niet begrijpen, dan ligt toch de verantwoordelijkheid bij degene die in de politiek een rol spelen. Hè? Je kunt de schuld niet geven aan mensen die jou niet begrijpen. Hè? Dan doe je het gewoon niet goed genoeg. Dat is een opdracht en dat is ook niet zo makkelijk, want het zijn ongelooflijk ingewikkelde problemen. Hè? Ook de volkshuisvesting is ingewikkeld. Ja. En ook het hele vraagstuk van sociale uitkeringen is buitengewoon ingewikkeld. Maar je moet het goed doen en je moet het laten zien aan mensen. Kijk, een van de dingen die ik wel geleerd heb, was, je moet iedere keer als je ergens mee bezig bent, het ook uitdragen aan de kiezer, aan je eigen achterban, aan de mensen in het land. Mobiliseer. Zodat mensen weten, een sociaal-democratisch politicus is voor ons bezig. Ja. Hij of zij verliest wel eens wat. En dat gebeurt ook vaak natuurlijk, want je moet onderhandelen en coalities sluiten. Je verliest wel eens wat, maar hij of zij geeft niet op. Ze gaan door voor ons. Ja. Dus je maakt het duidelijk wat het is. En je maakt duidelijk dat je er voor hen bent. Dus je moet en dat leerde ik dus ook van de Ruil, je kwetsbaar opstellen. Je moet bereid zijn kritiek te accepteren, dan geef je antwoord. Hè? Maar je moet wel horen. Niet alleen maar luisteren, maar ook horen. En wat je hoort, vertalen in beleid. En eerlijk zijn wanneer het niet lukt. Dat hoor ik u ook zeggen. Ja, exact. Je moet laten zien waarom je ergens niet in geslaagd bent. Ja. Ik neem aan dat datzelfde ook geldt op lokaal niveau momenteel. Hè? Want jij zal in Maasluis niet altijd in staat zijn om datgene wat in het verkiezingsprogramma staat van de Partij vanuit Maasluis, om het ook voor elkaar te krijgen. Je ziet natuurlijk bij mij, en dat zien denk ik superveel bij gemeenteraadsleden, is de afgelopen jaren is het alleen maar bezuinigen geweest
Omdat er vanuit landelijk allerlei nieuwe opdrachten kwamen. Ik doe zelf jeugdzorg. Dat is een ontzettend moeilijk dossier, omdat je keer op keer mensen aan het teleurstellen bent. Ja. Ondanks dat je zelf wel goed beleid probeert te voeren. Er weer nieuwe regels komen, er weer minder geld. En jongeren ondertussen op enorme wachtlijsten staan die gewoon niet zo goed weten hoe nu verder. Ja. En dat merk ik bij veel jongeren in mijn generatie, dat de vraag hoe nu verder, dat ook blokkeert in het breder kijken naar de samenleving. Omdat je gewoon niet een huis kan vinden, omdat je op die wachtlijst staat in de GGZ. Ja. En wat zou jij tegen die jongeren zeggen? Nou, dan zou ik als PvdA-politicus gewoon zeggen, ik kom in verzet. Dus als je moet bezuinigen in Maassluis omdat het je wordt opgelegd, dan doe je dat. Maar dan ga je tegelijkertijd in verzet. Dan maak je er een zaak van. Dan ga je protesteren. En dan laat je ook zien aan de mensen in Maassluis dat je protesteert. Publieke zaken moeten in publieke handen blijven. Zodat de gemeenteraad, provinciale staten, het parlement daar uiteindelijk over kan beslissen. En niet moet wachten wat kapitalistische ondernemers daarmee gaan doen. Want dat is het altijd. Want als het niet in publieke handen is, dan gaat het om geld. Dan gaat het om kapitaal. En sociaaldemocraten zeggen, het gaat in de economie altijd om 3 dingen. Het gaat om arbeid. Het gaat om grond en natuurlijke hulpbron heb je nodig. Landbouwgrond en grond om te bouwen. Grond, de ruimte, klimaat. Dus alles wat. En het gaat om kapitaal. Die 3 dingen. En die 3 hebben allemaal hun belangen. Maar je moet een systeem hebben waarbij die belangen met elkaar in evenwicht zijn. En zodra je de belangen van het kapitaal laat prevaleren, belangrijker maakt. Dan zijn de belangen van arbeid en de belangen van de grond en de ruimte, worden daaraan ondergeschikt gemaakt. Dan ben je verloren. En dat is de reden waarom je tegen die kapitalistische productiewijze zou moeten zijn. Kies voor gelijkheid wat betreft de invloed van de verschillende belangen. En als er dan een belang belangrijker moet worden geacht dan dat van anderen, dan is het belang van mensen. Arbeid is mensen. Ja. En het belang van grond en ruimte, want dat is de toekomst. De atmosfeer, de ruimte die niet verpest mag worden, het water, dat is de levensbron voor toekomstige generaties. En dat heb ik natuurlijk van begin af aan ook geleerd. Dat was niet mijn eigen idee. Het gaat sociaaldemocraten niet alleen maar om de mensen nu. Het gaat om de nog niet geboren mensen. Die horen ook tot de samenleving. De kinderen, de kleinkinderen, de achterkleinkinderen die er nog niet zijn. En van iedereen. Die mensen horen tot diezelfde samenleving. Daar ben je ook mee bezig. En die hebben gelijke rechten. Mensen die nog niet geboren zijn, hebben gelijke rechten ten opzichte van de mensen die er nu al zijn. En de mensen die er nu al zijn, horen te garanderen dat die rechten van nog niet geboren mensen niet worden geschonden. Is dat voor u ook waar die linkse samenwerking, dus de samenwerking met GroenLinks over gaat, over die toekomstige generaties? Ja, het is de PvdA, de Partij van de Aarde. En de aarde is mensen. Is de toekomst. Nou, daar heeft de Partij van de Arbeid weer een beetje naar leren luisteren. En dat is van het allergrootste belang, want je bent geen sociaaldemocraat als je denkt dat er een grens is ergens. Sociaaldemocraten denken niet in termen van grenzen. Het moet open zijn. Open naar de toekomst. Open naar anderen. Open naar het verleden. Je hoort de lessen uit het verleden te kennen en te durven zeggen dat we fouten hebben gemaakt. Bijvoorbeeld slavernij en kolonialisme. Ja. Sociaaldemocraten kiezen voor open links. En u zei net al, van dat waren we een beetje vergeten. In 2013 heeft u lidmaatschap opgezegd van de Partij van de Arbeid. Was dat ook de reden? Ja. En bovendien was het vluchtelingenbeleid toen van de Partij van de Arbeid slecht. Internationale solidariteit werd dus verloochend. Ja. Heb ik gezegd, ik hoor daar niet meer bij. Nou, dat is gelukkig veranderd.
Omdat er een nieuwe generatie kan, dat ben jij. Want ik vond dat al die technocraten eigenlijk moesten vertrekken. Ik ga niet geen namen noemen, dat is niet aardig. Maar ik zat wel te wachten op een nieuwe generatie. Jongeren. En ik had ook hoop. Want ik ben heel lang hoogleraar geweest. Toen ik eenmaal de politiek uitging. En heb ik altijd contact gehad met jonge mensen. En die jonge mensen die hadden een heel andere kijk dan die technocratische elite. Jonge mensen die dachten, die ik ontmoette, want dat geldt natuurlijk lang niet voor iedereen, die dachten niet aan hun eigen beurs of aan hun eigen carrière, die keken over de grens. Die waren bereid om discriminatie te bestrijden. En die generatie, daarvan vond ik, die moet nu gaan leiden. Ja. En ik heb wel heel veel mensen uit die generatie ontmoet, die geleidelijk aan ook in politieke partijen, zoals de Partij van de Arbeid, maar gelukkig ook in andere progressieve partijen, zijn opgekomen. Dus daar is mijn hoop. Je moet op een gegeven moment terugstappen. Elites moeten terugstappen, moeten opzij stappen en moeten de kans geven aan een volgende generatie. En natuurlijk contact met ze houden, maar die volgende generatie die had een betere kijk. En we hebben natuurlijk dat gezien met de klimaatbeweging, Greta Thunberg. En al die kinderen die er door begeesterd werden. We hebben dat gezien met de antidiscriminatiebeweging, de Black Lives Matter. Nou, dat waren de grote vraagstukken. Die werden niet door de elite aangepakt. Dat van onderaf kwamen nieuwe mensen die daarvoor gingen vechten. Nou, dat was mijn hoop en ik zie dat nu wel binnen progressieve partijen opkomen. Zeker, je ziet bij ons in de fractie zitten er 3 hele jonge mensen die op hele belangrijke posities, Absemoede Hoop bijvoorbeeld, op wonen. Dus je ziet dat de partij wel kansen aan jonge mensen geeft om ook onze generatie, mijn generatie, te representeren. Ik was voor het eerst weer sinds jaren, want ik ben terug in de Partij van de Arbeid, je hebt toegezegd, ben ik weggegaan, teruggekomen overigens de dag na de verkiezingen, omdat ik vond dat het de gevaarlijke kant op ging met rechts. En conservatief rechts is niks mis mee. Maar niet democratisch rechts daar is een heleboel mis mee. Daar wordt de rechtsstaat en de rechten van de mens en de democratie mee geweld aangedaan. En er moet links daartegen in verzet komen. Dus ik ben toen over mijn bezwaren tegen de Partij van de Arbeid heen gestapt. Ik zei, nu komt het erop aan om te kiezen voor progressief, democratisch, open links. Toen ben ik naar dat congres gegaan. En ik zag dat er ontzettend veel jonge mensen waren. Die precies ook de dingen zeiden waarvan ik had gehoopt dat ze die gingen zeggen over internationale solidariteit. En ook over solidariteit met mensen aan de onderkant in onze eigen samenleving. Dus ik ben zelden zo positief gestemd teruggekomen van een congres als juist op het laatste. Ja. Ik ben echt bezorgd over datgene wat dit nieuwe kabinet, we hebben nog nauwelijks wat kunnen doen natuurlijk, maar straks gaan ze beginnen, gaat doen. Ik heb er geen enkel vertrouwen in. Als ik zie naar de manier waarop de grote man daarachter, dat is niet Schoof, maar dat is Wilders, denkt iets te kunnen uitdragen met betrekking tot de toekomst van de Nederlandse samenleving. En daar hoor je ogen voor open te hebben. Je moet niet denken, het zal wel meevallen. Je moet macht organiseren om het kwaad te keren. Maar wat is jouw hoop voor de toekomst? De mensen zoals jij het gaan doen. Daar gaat het eigenlijk om. Mijn hoop, heb ik al gezegd, is de komende generatie. Mensen zoals jij. Die op een andere manier aankijken tegen de problemen die er zijn. En die bereid zijn zich daar hard voor in te zetten. En dat je niet gauw gefrustreerd en teleurgesteld raakt. Dus ik zou zeggen, neem het over. Echt, slaag in Maasluis.
En misschien moet je naar de Kamer. Misschien is het beter om gewoon in Maassluis het werk goed te doen. Hè? Zoals al je collega's het werk goed doen in Rotterdam en Amsterdam. Het moet op lokaal niveau gebeuren. En denk aan de mensen. De hoop voor een nieuwe generatie en naar breder kijken naar de wereld. Graag.